We zijn hier in Geleen. Hier wordt vanavond een vuurwerkshow geschoten ter ere van de koning. Het is Koningsdag vandaag. We zijn hier bij Roland Fireworks. We zijn alles aan het opzetten. Hier zien we al een opstelling staan. Dat is aan de linkerkant. Alles is van Cafarada. Showtime. Je ziet dat alles elektrisch wordt ontstoken. Alles wordt compleet klaargezet. Er wordt dan met de computer alles mooi op tijd afgevuurd. Hier aan de achterkant zien we ook nog cake staan. Double Brocade King. Altijd wel mooi, hè? Je ziet ze er allemaal in een rijtje staan. Hier zijn de mannen alles aan klaarzetten. We gaan hier eens eventjes kijken. Het zijn geen shells. Er mogen geen shells geschoten worden, omdat de toeschouwers te dichtbij staan. Er worden wel hele mooie mines geschoten. Hiervoor. Je ziet hier de mijnen. Ook allemaal categorie 2, 49 gram. Dus ook Dream Fireworks. Gaat hier allemaal de lucht in. Met zo'n kistje komen alle elektrische draadjes bij elkaar. En zo wordt het dan ontstoken. Geen idee hoe, maar dat laat aan de professionals over. Hier ook allemaal Dream Fireworks. Bond Fireworks. Waarom scheert gelaten, joh? Je ziet hoeveel cakes er worden gebruikt in zo'n show. Alles wordt heel mooi gecombineerd. Het gaat ongeveer een half uur duren vanavond. Ik ben benieuwd. Er staat genoeg. Hier staat ook nog een losrekje mines. Ja. Pas op voor de kabels, zeggen ze. We zijn hier bij de derde grotere opstelling. Je ziet dat alles in drievoudig is opgesteld. Ook hier bij de mines. Alles is mooi genummerd. En alles wordt in zo'n doosje allemaal doorverbonden. Je ziet het, de professional aan het werk. Alle vuurwerk dat hier staat, het wordt op de dag zelf uit de dozen gehaald en uit de kooien gehaald. Er mag nog niet, de elektrische ontstekers mogen er nog niet aan bevestigd worden. Het mag hier echt pas op locatie gebeuren. Zo, dadelijk komt de provincie nog even kijken of alles in orde is. Het ministerie van Vrom is er langs geweest om te kijken of alles in orde is. Dat is niet meer normaal, jongens. En al die elektrische ontstekers worden al met de hand eraan gemaakt. Moeten ze allemaal op de dag zelf, op locatie, allemaal eraan maken. Wat een werk. Dit is een blik in de mines, 2,5 inch. Je ziet het. Ja, dat wordt een heerlijk geweld vanavond.
gaan vanavond daar boven op de tribune zitten. Met statief. Dan gaan we alles mooie film zetten. Zoveel doosjes blijven erover. Het is trouwens bijna allemaal consumentenvuurwerk. Dus je kan het thuis ook allemaal gaan namaken. Maar wel een vergunning vragen. Hier alleen nog kleine fonteinen van Weken. En Bengaalsvuur. Die allemaal zo op tafel. Allemaal met de elektrische ontstekers al klaar. Dus eigenlijk een kijkje in de keuken van de chef. Kijk nou goed. Alles staat al klaar, de brandblussers, alles. Mocht het fout gaan? Hopen we niet. Hier wordt dan een hele stellage klaargemaakt. Ook al met die kleine draadjes.